Deze liep had al aaien en die steen ik al registreren. Via een nieuwe app kunnen nijsvargers op het plak van Fienst voort via de telefoon trooien aan dat ze het voen ha en stiet het op de kaart. Zo zorg je dat op Skielge al een heel soort lippen en ik een peer skriezenesten binnen. Hartstikke handig. En ook heb ik eens nog in boerstappen van, goh, hier zit een soort vogels, kunnen je nog een week langer steen letten. En dat is een hele goede onvulling op het agrarisch natuurbeheer. Ons af hier de digitale verhaal. Oer naar de echte. Dit stik land bij Hatwit. Een heel soort stokjes. Ik zeg hem de krek aankomen. Ik moet er net op stingen. Ja, hier lezen ze er. Het liep dus goed te gaan met de graaide vogels. Maar er zijn wel bedreigings. Nou, op zich gaat het best wel aardig. Alleen nog, door de verhoring in de landbouw staat het natuurlijk wel wat onder druk. Ja, wat is die druk? Ja, de velden worden oors inrichten. Het worden grote stikken land. Mooi heeg productieve geërs. En daar houdt de liep net van. Hier laat ik een broertje. Ik denk dat deze eind van de week ik wel uit is. Qua nijswarg is er net volle te klaaien. De ijsziekers zijn wel kritisch over het verbod op ziekje, maar bleven de vogelwacht nog wel trouw. Er zijn al een aantal nijsvargers opgehouden, maar dat valt reuze mooi. Als we wel naar een totaalverbod gaan voor de langere termijn, dan ben ik wel bang dat er meer aanjekkie. We kuieren verder nooit maisveld. In dit stuk land zegt je nesten een heel soort. Punten naar elkaar, de een glimmen erover. Dit wordt het echt net lang meer. Dit is wat de leep van had, iepen en bleed. Ja, iepen en een just dit nest, het laat wat op een verheging. Ze hebben het oerzicht en in het lange geërs, ja, dan hebben ze minder zicht en daar houden ze net van. Maar net alleen nog de leep weet het mooiste vinden. We hebben hier een brood skriers op een muis, dus dat is wel een bijzonderheid. En zelfs ik nog een einde nest, ik bijzonder. Maar hokkennest het ik is, de mem wil het altijd beschermen. We laten ze maar reis, want de leep is ik stuur. Ja, let hem maar even jaren. En dat zul je vaak het aan haast uitkomen, dan bloot er wat omhang in en dan jouwt er wat lood. Dus wij gaan bij die kant uit. Ja.